René, hoe is die? Ja, buitengewoon goed. Super. Ja, we hebben het wel heel erg druk, maar dat is ook natuurlijk ook wel heel erg leuk. Dus heel druk hebt als artiest zijnde, toch? Ja, en jouw nieuwe album, is dat anders dan vorige albums? Het is iets anders dan het vorige album, maar het sluit er wel weer prima op aan. Ik heb wel geprobeerd en ik denk ook wel dat het gelukt is om een paar echte radioplaten te maken. Nou, blij dat ik leef, ja, daar wordt overal grijs gedraaid, dus dat is in ieder geval alvast gelukt. Maar ik hoorde Inside Information dat er ook een aantal rustige nummers op staan, echte ballads. En is dat René Schuurmans? Ja, toch ook wel, want in het verleden heb ik toch ook wel vaak ballads gemaakt, Leven zonder liefde en Ik droom je terug bij mij. En op dit album staan ook weer zulke soort liedjes. Maar het is toch wel, ja, ik denk dat iedere artiest dat zegt, dat zijn laatste album het beste is, maar ik denk in dit geval, ik ben er heel erg trots op, moet ik zeggen. Hoe blijf je op de hoogte hoe dat album loopt in de winkels? Ja, dat kunnen ze zien aan de verkoopcijfers. En mijn vorige album in 2007, dat is alweer even geleden, dat haalde toen al een nummer 5 notering in de album top 100. En dat is een internationale lijst, dus ook de artiesten uit het buitenland komen daar naar voren. Dus ik ben heel benieuwd en ik hoop echt dat ik nou een keer echt een gouden album krijg.